Hoi en wat leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video. Vandaag ga ik naar de TK Maxx na een hele lange tijd. En ga ik laten zien wat ze eigenlijk allemaal in de winkel op dit moment hebben. Nu ik dit film is het eind januari, bijna begin februari. Dus dit is echt het assortiment van op dit moment. En ik ben heel erg benieuwd of er al wat lente dingetjes liggen en paas dingetjes. Omdat ik daar echt een zwak voor heb. Ik vind dat echt schattig. Dus daar gaan we naar kijken. Mocht jij nog niet bekend zijn met TK Maxx. TK Maxx is eigenlijk een winkel wat... ja, door heel Nederland een beetje verspreid is. Vooral in de grote steden. En TK Maxx is echt ontzettend leuk. Ze hebben daar echt van alles. Kleding, zeepjes, make-up, home decoratie dingetjes, interieur, kaarsen. Heel veel leuke seizoensgebonden kaarsen. Keukengrij, echt van alles. Echt heel erg leuk. Dus ja, vandaag een shop with me. Ik ga jullie meenemen in de winkel en daarna nog een shopblog met wat ik allemaal heb gekocht. Ben je benieuwd naar deze video? Doe dan even een duimpje omhoog en dan gaan we snel naar de TK Maxx toe. En ga ik jullie laten zien wat ze nou eigenlijk allemaal op dit moment verkopen. Daar gaan we. Op naar TK Maxx. Zin in. Oké, ik ben binnen en ik zie al gelijk een W7 beauty blender. Je komt eigenlijk altijd direct terecht bij de beauty afdeling. En dan daarachter is kleding en boven zijn echte leuke dingetjes. Maar hier is het ook altijd wel leuk om een beetje door te kijken en te zoeken. Ik zie hier nog wat van Art Deco, maar geen idee wat het is. Oh, foundation. Hier Tom Ford, Catrice. Ik ben hier bij de zeep, maar hoe leuk ziet dit eruit? Het ruikt zo lekker. Ik heb hier dus al best wel vaak wat voor gegeven voor mijn oma. Of dit, een soort gift set voor 4 euro en dan heb je ook 2 zeepjes. Het ziet er echt super leuk uit, maar ik vind deze dus echt heel lekker. Alleen, ik gebruik niet echt zo'n blok zeep. Maar hij ruikt wel heel lekker. Ik zie dat er heel veel sale is. Oeh, bruisballen. Die is nu voor 6 euro. Deze is ook echt heel mooi. En hier zag ik ook allemaal tassen. Maar ja, dit is niet helemaal mijn stijl. Op zich is deze nog wel grappig. Of deze. Dat is 5 euro. Leuk strandtasje. Oké, dan heb je hier dus ook nog sportdingen. En deze sport-BH is best leuk. Van Puma. Beetje lichtroze. Volgens mij valt die op beeld wel heel erg weg. Maar het is echt heel schattig babyroze. Even kijken hoe duur die is. Dat is 15 euro. Ik denk dat ik deze ga meenemen en ik ga hier nog even tussen snuffelen om te kijken of er nog andere pareltjes te vinden zijn. Deze jas is ook best nog wel leuk. Deze lange jurken zijn op zich ook wel geinig met een riempje of zo. Stoere laarsjes eronder. Ik ben nu met de roltrap naar boven gegaan en dan heb je hier allemaal mannenkleding en dan daar verderop de home decoratie, echt super leuk. Misschien zit hier nog wat leuks bij voor Sander, hij houdt hier niet echt van, ik denk het niet. Misschien nog een leuk jasje of zo. Op zich is deze wel geinig.
Ralph Lauren een blouse. Dus kijk hoe duur die dan nu is. Dat staat er niet op. Voor als je nog sokken nodig bent, genoeg keus. Riemen, je pyjama's en dingen. Oké, dan zijn we nu bij de home spulletjes. Een badmat, 14 euro. Deze is nog best wel leuk. Leuk printje, heel veel handdoekjes. Zeephouders en tandenborstelhouders. Dus heel veel sale zie ik. Deze vind ik ook nog wel mooi. Beetje beige. 6 euro. Of zo'n klein prullenbakje in het zwart. Oh nee, of is dit blauw? Oh ja. Beetje blauwig. Ook wel mooi. Die is 8 euro. Voor tandenborstels bijvoorbeeld. 6 euro, nu ook in de sale. Ik pak het er vaak uit, zodat je het iets beter kan zien. Dan hier heel veel kleedjes. Lekker zacht. Oeh, nog meer. Oh, deze is ook pretty. Heel mooi. Die is ook wat duurder. Die is 15 euro. Dat van net was dus in de sale. Een marmeren versie. 7 euro. Heel leuk. Of die zeepjes wat we net zagen op de eerste verdieping. Dat je dat dan hierin bewaart. Oh, ik ga daar heel goed op. Don't be a stranger in the night. Take a chance for some romance. Don't cover your eyes. Willow trees know you better than anyone else. It's time you let your guard down for someone like me. Dan nu bij een beetje de kantoorartikelen. Ik zie al wat kaarsen. Dus daar gaan we even kijken. Maar ook heel veel leuke planners en notitieboekjes. Dit soort dingen zijn ook leuk. Er zitten mega lucifers in en die kun je dan aan de onderkant zo aansteken. Heel erg leuk voor cadeautjes. Erg leuk. 7 euro. Wow. Ook in een mega. 8 euro. Oh, dat vind ik heel leuk als cadeautje. En ik zie hier echt een prachtige kaars. Met een espresso bedrukking. En die ruikt ook echt naar koffie. Logisch. Maar heel leuk. Ik vind die kaars altijd zo mooi met zo'n houten bedrukking. Oh, hoe mooi is deze. Heel erg mooi schrift. Echt prachtig. Is ook 9 euro. Oh, zo'n mooie agenda. Jammer dat hij hier een beetje vies is. Wauw, dit is zo mooi. De illustraties, kijk dan. Oh, prachtig. Oh, ik vind het heel mooi gemaakt. Planner. Zo mooi. Kijk hoe mooi deze marmeren opbergpot is met dennenbomen. Allemaal voor het Pasen, van die kaarsen. Deze is ook voor Pasen. Deze ruikt super lekker. Smoked vanille wood. Echt heel lekker.
Oh, ik vind deze heel mooi. Maar echt mega. Deze is echt heel schattig. 7 euro. Echt leuk. Oh, wat is dit schattig. Kijk dan, voor een paasbrunch of zo. 9 euro. Oh, dit vind ik heel leuk. Dat is toch lief? Hier zijn nog allemaal keukendingen. Ook altijd hele leuke snijplanken. Maar echt, ze hebben hier in ieder geval van alles. Wat glazen die in de sale zijn. Altijd handig. En ook heel veel opberg dingetjes. Van die voorraadpotten en zo. 6 euro. Ja, ik ga daar heel goed op. Hier 4 euro voor waterglazen. Het is even zoeken. Maar dan zie je zulke leuke dingen. Bijvoorbeeld nu valt mijn oog op dit. 4 euro. Maar echt een hele mooie. Maar ja, dan wil ik er gelijk wat meer en dat is er dan niet. Dus dan neem ik het ook niet mee. Ook heel erg leuk. Leuk kleurtje. Zo, en ik ben weer terug. Ik heb geen idee of je de zon in de weerkaatsing van mijn bril ziet. Dus sorry daarvoor. Maar oh, het was zo leuk bij TK Maxx. Kijk. Ik heb echt een hele tas vol gehaald. Ik ging voornamelijk dus kijken naar lente dingetjes en vooral paasdingetjes. Ik was heel erg benieuwd of ze daar dus wat dingen van hadden. En toen ik het zag, vooral bij de kaarsen, dacht ik echt... Oh my god, het viel nog wel mee qua hoeveelheid normaal. Echt TK Maxx qua seizoenen is echt heel erg leuk. Hebben ze echt van alles en nog wat. En met herfst en Halloween en kerst staat het echt bomvol met alleen maar dat soort producten. Dus echt seizoensgebonden. Maar nu voel ik het dus nog wel een beetje mee of tegenvallen. Maar ja, ik kan ook te veel te vroeg zijn. Ik bedoel, ik ben ook veel te vroeg. Het is eind januari nu ik hierheen ben geweest. Kerst zou ik zeggen. Pasen is pas in april, dus weet je, maakt niet uit. Het kan nog. Dus ja, ik was ook wel erg vroeg, maar des te leuker dat het er al een beetje lag. Dus ja, ik ga even laten zien wat ik nog uiteindelijk heb gehaald. Want het zijn nog best wel wat spulletjes. Ik had dus geen tas mee. Ja, ik had een kleine tas mee. En ik was niet van plan om zoveel te halen. En op een gegeven moment dacht ik, ja, maar dit is leuk, dit is leuk. En toen dacht ik, oké, ik moet gewoon een shopper bijkopen. Want ja, ik begin wel gewoon met de paasdecoratie. Dat is namelijk deze geurkaars. Zoals je misschien wel weet, en als je me een beetje kent nu, weet je dat ik gek ben op geurkaarsen. Geurkaarsen is echt... Geurkaarsen en floor is de perfect combination. En ik zag deze en ik dacht, oh, die is mooi en wat leuk. Lentegeurkaarsen en paasgeurkaarsen. Ik moest al heel erg denken aan bloemen. Ik dacht, als het maar niet te bloemig gaat ruiken. En tuurlijk is dat vaak bloemig, want ja, lente, bloemen. Dus ik was er al een beetje bang voor dat heel veel geuren bloemig waren. En ik hou gewoon niet zo van die bloemige geuren. Dus ik zag op een gegeven moment deze kaars. Kijk nou, Happy Easter. Echt super mooie bedrukking met die houten deksels eigenlijk. Sowieso dit merk, daar heb ik echt... Heeft elk seizoen leuke kaarsen. Dit is Sand plus Fog. Volgens mij hier, Inspired on the California Coast. Volgens mij is het dus uit Amerika. Weet ik niet helemaal zeker dit merk. Maar ik zie het in ieder geval heel vaak bij Amerikaanse YouTubers voorbij komen. Maar echt, elk seizoen hebben ze leuke kaarsen en elk seizoen haal ik daar kaarsen. Het is echt top. Dus tipje. Maar in ieder geval, dit is de geur vanille. Kijk, dit is de geur vanille. En toen dacht ik, oh, wat top. Dit is waarschijnlijk dus niet heel bloemig. Dus ik ben blij, ik ruik hem. Oh, ja. Echt heel erg lekker. Heel schattig geel kleurtje, een beetje pastelgeel. Dus helemaal blij mee. Nou, heel lang verhaal over een kaars, maar even wat informatie daarover.
Deze kaarsen kost 10 euro. En echt, ze hadden echt geweldige kaarsen. Helemaal fan. Vervolgens zag ik dus deze bakjes. Ik vond dit zo ontzettend schattig. Ik dacht, oh, dit kan ik niet laten liggen. Konijntjes die de bakjes vasthouden. Dit is toch te cute voor met je paasontbijt of paasbrunch. Dat je hier wat fruit in doet of weet ik veel, wat hapjes. Ik vond dit echt te schattig en ik kon dit niet laten liggen. Dus die heb ik meegenomen en die kostte 9 euro. En dan heb je zo'n heel setje. Kijk dan. Dit is toch aandoenlijk. Ja, dit vind ik leuk. Nou, vervolgens zag ik dit. Namelijk kledinghangers. En ja, misschien als je mijn opruimvideo's, mijn kledingkast opruimvideo's bekijkt. Dan zie je ook dat ik altijd verschillende hangers heb. Ik heb echt heel veel verschillende hangers. En ik vond dat zelf ook heel irritant. Maar ik dacht, ja weet je, als ik dan uit huis ga, dan haal ik dan wel alles opnieuw. Maar nu zag ik echt een set van 30 hangers. Even kijken, dat was ook niet heel duur. €12,99. En ik dacht, oh, dat heb ik nodig. Dus ik dacht, weet je, ik haal het wel gewoon alvast. 30 van die zwarte stoffen velvet hangers. En dan glijdt je kleding er ook niet zo snel af. Dus dat is wel top. En het is ook heel dun. Dus dat scheelt weer plek en ruimte in mijn kast. Dus ik kan niet wachten om mijn kleding hier aan op te hangen. Ze hadden ook hele mooie beige en andere kleurtjes. Maar ik dacht, ja, misschien is dat te moeilijk, zeg maar. Stel, ik heb meer nodig dan 30. Dan wil ik er wat meer kopen of bestellen ergens. Zul je net zien dat ze dan net die beige allemaal niet meer hebben of zo. Of nergens te kopen is. Dan heb je half zwarte, half beige hangers. Ik dacht, ja nee, we doen het gewoon zwart. Lekker basic. Die hebben ze overal wel. Nou, toen was ik dus ook nog bij de kaarsen. En toen zag ik dus die lucifers. En dat vind ik zo ontzettend leuk. Deze kost 7 euro. Die was in de sale van 8 naar 7 euro. Maar dit zijn dus van die lucifers. En die kun je dan hier zo aan de onderkant zo tjoek aansteken. Echt heel erg schattig. Maar deze heb ik niet voor mezelf gehad, maar voor mijn zus. Mijn zus is namelijk uit huis. Echt leuk. En ik heb al een heel ja, gift pakket wat ik als housewarming cadeau ga geven. En ik dacht, ja, dit is wel leuk als extraatje gewoon erbij. Want de afgelopen tijd heb ik heel veel kaarsen aan mijn zus gegeven. Zoals ik al zei, ik en kaarsen hartstikke leuk. Dus ik dacht, ja, dan heeft ze ook nog wel een aansteker of lucifer nodig. Voor al die kaarsen die ik aan haar heb gegeven als cadeau, ooit. Dus dat is gewoon als grapje ook bedoeld. Dus dat doe ik er dan nog bij. Maar ik vond deze dus iets minder mooi, want dit is dus allemaal paars. Je had ook andere soorten. Maar die waren dan allemaal open, zeg maar, gedraaid. Dat mensen gingen kijken of weet ik veel wat ze hebben gedaan in de winkel. En ja, voor mezelf zeg maar, als je dat voor jezelf haalt, is dat niet heel erg. Maar ik ga dit weggeven als cadeautje. Dus dan vind ik het wel zo netjes of zo dat je dit gewoon dicht hebt. En dan als laatst bij de sale zag ik deze zeepomp. En ik dacht, ja, dit heb ik echt niet nodig. Maar op zich wel leuk om bijvoorbeeld als je dus uit huis bent tijdens de seizoenen dingen te veranderen. Dat vind ik althans heel erg leuk. En toen zag ik deze. Dit is een stickertje, dat moet er dan nog af. Met de zwarte kerstbomen. Ik vond dit echt heel erg leuk. Heel leuk voor kerst. Niet zo hysterisch, maar gewoon best wel basic. En toen keek ik op de prijs en toen was hij maar 1 euro. Want hij was dus in de sale. Want ze moesten van al die kerstdingen af. Dus toen dacht ik, ja, leuk. Moet ik gewoon meenemen. Dus ja, dat is wat ik allemaal heb gehad bij de TK Maxx. Ik vond het echt heel erg leuk. Maar ik ga zeker nog terug als het wat, ja, als het al lente is eigenlijk. Omdat ik dan denk dat ze veel meer hebben.